Ook to this jari na grang fosten kotodansi fu differenti rutu. Oteng zondag 3 augustus na ini Vipranasi, Bankwerkerstraat 9 Rotterdam. Mist deze unieke ervaring van cultuur, muziek en mode niet. Een kotoshow van Naomi van Koten uit Suriname. Koluku mooi prodo missie nanga mooi prodo Aisa. Wie wint de titel? Tante Mea ode ook toe aanwezig. Helen Meynals is uw gastvrouw. Poku ode fu. Arki tori. Master Kaseko. Big time. Op maat. Pasensi familie en Essen en Friends. Surinaamse gerechten van Sweet Suripatu. Tickets verkrijgbaar via www.ticketkantoor.nl/shop/Grangala. Ook op de Bankwerkerstraat 7 tot 9 van dinsdag tot en met vrijdag tussen 12 uur en 5 uur 's middags. En kaarten ook bij Fred Kulturu Shop. Early Bird tickets 17,50. Op is op, daarna €25. Inloop 2 uur 's middags, aanvang 3 uur tot 12:30 's nachts. Na Vosteng Grand Gala 2025 Kotodansi, zondag 3 augustus, let wel, op de Bankwerkerstraat 7 Rotterdam. Hallo lieve mensen, goeiedag. Odi, mensen van Rotterdam-Zuid. We staan nu momenteel aan de Bankwerkerstraat. En aan de Bankwerkerstraat is Wipranasi. Jullie hebben allemaal gehoord van Wipranasi, maar niemand weet waar het precies gevestigd is. Ik neem jullie mee. Mijn naam is Claire Cornet en Disnami Tori. Lieve mensen, van Mirmang, Mi Sweet Compe. Dit is Wipranasi aan de Bankwerkerstraat. Met trots wil ik jullie de binnenkant laten zien. Want ik weet dat heel veel mensen nieuwsgierig zijn hoe hier eigenlijk eruit ziet. We gaan hier naar binnen. Dus eigenlijk aan deze kant is onze voordeur nummer 7. En dat is ons kantoor van de vereniging zelf. En Radio Cariba zit ook momenteel ook bij ons in het pand. En dus als u een boskopie wil geven of als u een interview wilt doen of u wil leren hoe je op de radio moet presenteren, kan je contact met ons opnemen en ik verstuur je door naar de juiste mensen. Kom, we gaan even binnenkijken wat er allemaal binnen gebeurt. Ukondoro. Ik wil u uitnodigen om binnen te komen kijken. Het is een plek, het is een culturele plek waar van alles kan en mag gebeuren. Verjaardagen, Wintipreis, Dedoso, Kulturu Singi, Karkong. Alles kan en alles mag in Wipranasi. Komen jullie mee? We zijn nu in Wipranasi. En ik wil jullie even rondleiden, zodat jullie kunnen zien hoe het hier eruit ziet. We hebben momenteel een huis. En dit huis is het huis van Mama Nene. En het is een oud Surinaamse woning. En de bedoeling is dat wij eigenlijk de mensen willen laten zien hoe het ook vroeger was. Dat wanneer je komt, dat je kan abafiri, je kan tes asfeer voor een paranasi. We hebben authentieke planten, stoelen. Dus ik wil u even laten zien. Ik zeg even niets, u tekasfeer even. U luku even wat ik bedoel. Wipranasi. Ik heb dit samen gedaan met Maureen Vliessen. En samen met Maureen, in principe, hebben we onze hart en ziel hierin gestopt. En ik weet zeker dat heel veel van u heel veel kan herkennen, herkenbare dingen
van mama Nene. Hoe ze leefde, hoe haar huis eruit zag. En ik nodig jullie allemaal uit om gewoon een dagje te komen. Wie is hoe drink wat thee na uno? Upsako, uko drink wat thee, uko drink wat koffie. En ko die sweetori. Tapa per nasi disi. Er is een hele mooie podium neergezet voor zang, dans, toneel. Maar ook de mooie Surinaamse bandjes hebben hier al heel mooi mensen kunnen verrassen. En hebben heel mooi muziek hier kunnen maken. Bij ons is eigenlijk alles verkrijgbaar. We hebben ook nog een huisgember. En dat ben ik even vergeten, want die hebben we overgeslagen. Als u gember wilt bestellen, dat kan ook. Dan kunt u ook contact met ons opnemen. Er is ook een hele keuken van Mamau. En die staat hierachter. Zij kookt en ze maakt heerlijke broodjes bij Wiparnassi. Dus als u broodjes wil bestellen, kunt u dat ook doen bij Mamau Kitchen. Ja. Marianne Cornet die zit in het hoekje, die is op vakantie momenteel. Iedereen kent Marianne Cornet, dat is mijn zusje. En we vertoeven met z'n allen vandaag. Elke dag komen we eigenlijk hier. Want waarom zou je thuis moeten zitten? En je kan gewoon bij Wiparnassi komen en een drankje komen doen. Iemand takwan sweet tori, iemand baywan sweet nyang of iemand baywan sweet brede. Het kan hier in Rotterdam-Zuid. Want we hebben niets in Zuid. Ik had niks in Zuid. En daarom hebben wij dit gecreëerd om met z'n allen bij elkaar te komen. En ik zeg het nog een keer. Heeft u een verjaardag? Heeft u een huisfeestje? Kunt u het hier organiseren? Heeft u een Wintipree? Kunt u het hier organiseren? En we doen alles voor u van A tot Z. Wat u vraagt, dat is wat wij doen. Dus ik laat u vragen, kijkt u nog een keertje. Uluka presi, baka, uluka presi. Ja mensen, Mina Nene, Lisa Kaka. En we zijn in Wiparnassi. Maar mensen, zo was Sami vergeten te 3 Augustus. Ja, zo na Wiparnassi. Hoe allemaal biggie dansie. Want granga la koto. En is op zo'n ook op play, ja zo. Warimbo crioro. Ivy kunder sange mooi kamalama nange mooi koto. Mensen, is op zo'n moro. Big time. Ano, kaka, zo'n komoro, ja zo. Essa é Frans? Essa é Frans. Ja. Mi Ik gato. moet uit Suriname komen, ja. Mira, nai mi koto. Jawel. Nai u crossi. Want, wow. Mooi mode show. Van show. Vrouw die snee bakka. Mimi ben danon. Oh, hoor Jaso toe. En vooral van Warimbo Crioro Koplei Jaso. Mensen, we moeten ze niet vergeten dat de jongen voor Rotterdam. En een power ding. Dus de Koplei, wat mooi Aisa Prisir Pokujun Jaso. Zo mooi. Sap ze mami vergeten? Kaka. Fami Sinembaka. Marianne Cornet. Marianne Cornet, rechtstreeks uit Suriname. En weet je wat ze gaat doen, mensen? Before ze doen bij Pchete. Da missie dat hij bij play in een pistori. Miss Britannia. En Miss Britannia, bij de wan piki sma, before. En dan missie dat hij na voor go to do. Ja toch? Na go to of na bigidu etaki. Na bigidu. En nou zingen we tupoku uit a bigidu sa abe play ini. Dus koluku a missie dati Marianne Cornet. Hi baya. No, forget Big time Rina also too. Big time. Big time. Pacientie familie. Pacientie familie. Não forget this maar dat En vooral niet te vergeten mensen, cultuur, tv. Hey! God, mensen, samo protocol. Si van mijn naam mooi kostuum ba, mijn God, pichimi. Mensen, una lobeng. En na kloru fonu fa ja, die si na paars.
Dus u brokokong, u sakakong, want u sabi, mi lobo alamala. Hallo, mi taki, we bari mi sasa, we bari baka. Odi, odi. Odi, odi. Odi, odi. Kom hier. Ja, is doen boom. Anders doen span. Nee, En dan vraagt nee. En die sapsanasani. Ifina koto. Ina weer koto jere. Nee. Ik kan weer zeggen. Say wani, say firi. Produkom. Ja. Dat is belangrijk. Wacht Want amoro mooi koto. Telefoon. Kaka, wacht, koluku jere. Mika da konkrute jere. Hallo. Nanga nene yataki? Ja, mensen. Ja. 3 Augustus. Dat we dongo kom. Ja. Una saba mojia nummer etowalesi 06 19 48 64 90. Yara, maar dan heb ik een nummer doen. Yara, etowande, kom look even, yara, bigado. En dat naar 06 75 96 02 68. Mi herhalen doen bakano. Hallo? Oh, ja, is Holland. 06 57 96 02 68. Dat weet je kaka na telefoon. Jere, ja. En na san sahori, a gran gala sahori na Pernasi. Ja. Bankwerkerstraat. Ja. Nummer 9. Unogo broeia. Bankwerkerstraat. Nummer 9. Hallo? Bankwerkerstraat. Jere, do dongo kom. Jere, dat wordt 3 Augustus. Me wacht uja. Ini? Pernasi. Wie Pernasi? Pernasi. Prophetess of Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, 10 quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vader
mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan.